Welkom bij Lubach, mijn naam is Arjen. We beginnen in Frankrijk. Willem-Alexander en Maxima zijn namelijk op werkbezoek in Toulouse. In Frankrijk waren ze niet echt onder de indruk volgens mij... want hier, kijk, de koningin en de koning van Nederland bezoeken Toulouse. Maar waarom? Ja, Frankrijk, dat weten wij ook nooit, maar dat is nu even jullie probleem. Ik vind het trouwens wel dapper van Willem-Alexander. Als koning naar Frankrijk gaan. En dan moet mijn hoofd zo hier op dit houten ding, zo. En wat hangt daar dan boven? Maar goed, ze gingen onder andere langs bij vliegtuigbouwer Airbus. En dat snap ik, want Willem-Alexander houdt van vliegen. Zo'n pilotenpak aan en dan met een dikke grijns achter die stuurknuppel zitten. Nou, even kijken hoe het vandaag was. Ja, oké. Ja, toch een beetje die blik van... Ja, ik ben 58, ik ben koning, zit in een vliegtuig in Zuid-Frankrijk. Is dit het nou? En ik las ook dit. Koningin Maxima trekt een oude bekende look uit de kast voor haar bezoek aan Frankrijk. En toen werd ik nieuwsgierig, hè? Nou, en het ging dus hierover. Een soort eikeldophoed. Er was nog een heel gedoe om dat ding op haar hoofd te krijgen. Hier, moet je kijken. Prachtig, prachtig. En we gaan snel verder met Russische drones. Want heel Europa is daar nu mee bezig. In een licht nerveuze sfeer komen Europese leiders straks samen in Kopenhagen voor een Europese top. En die staat in het teken van steun aan Oekraïne en versterking van de defensie. Maar de drone-incidenten van de afgelopen tijd hangen als een donkere wolk boven die besprekingen. Ja, er zijn onbekende drones gezien bij Deense en Noorse vliegvelden. Boven Polen zijn Russische drones neergeschoten. Dus de EU is nu aan het bedenken wat we daartegen kunnen doen. Kijk, als ik Rusland was, zou ik nu over de grond aanvallen. Want iedereen kijkt naar de lucht. Iedereen staat uit het zo. Of hebben we ook een muurligger? Hebben we die ook? Oh ja, dik schoon. Oké. Tuurlijk, oké. En nee, even voor de duidelijkheid. Niemand denkt dat de Russen ons morgen gaan bombarderen. Maar de Denen zijn wel echt geschrokken. De Deense minister van Justitie spreekt zelfs van een Deens 9/11-moment. Wauw. Ik weet nog waar ik was toen ik de tweede Lego-toren zag instorten. Het gevaar van drones komt trouwens niet alleen uit de lucht... want behalve vliegende drones heb je ook nog onderwaterdrones. De zogenaamde natte drones. Het gevaar schuilt overal. We had nothing that can detect underwater drones. Nothing that could be here at the moment. They are not, but they could be here at the moment. Hoe weet je dan dat ze er niet zijn? Maar in heel Europa bereiden landen zich voor op de Russische dreiging. In Polen zijn ze aan het trainen, ze bouwen bunkers... en jongeren krijgen daar zelfs schietles op school. Wauw, schietles. Sorry juf, ik heb het niet af, want mijn huiswerk heeft mijn hond doodgeschoten. Maar hoe staat het ervoor in Nederland? Nemen wij de dreiging een beetje serieus en zijn we klaar voor Russische aanvallen? Nou, het goede nieuws, sinds vandaag is onze kroonprinses officieel in dienst bij Defensie. Dat is supercool, maar het voelt ook alsof we een van onze duurste dingen naar het front gaan sturen. Ik bedoel, wat als ze haar gevangen nemen? En dan kunnen wij dus geen enkel winkelcentrum meer openen. Amalia is dus net begonnen, maar als haar opleiding voltooit, wordt ze korporaal. Dat is wel grappig. Ik vind haar nu al best wel korporaal. Maar goed, de koning heeft zijn eerstgeborene dus afgestaan. Bedankt, majesteit. Maar welke offers wil de rest van Nederland brengen? Nou, dat valt volgens mij nog een beetje tegen. Want ik zie steeds meer berichten waarin gemeenten en burgers... de uitbreidingsplannen van Defensie proberen te dwarsbomen. En vaak met succes. De vlag kan uit in Toldijk, Hummelo en Drempt. Het ministerie van Defensie heeft dinsdag laten weten dat de Muizengatweg niet langer op de lijst komt voor een nieuw munitiedepot. Nou, het was nog maar nauwelijks bekend of 5 minuten later gingen de eerste vuurpijlen al de lucht in. Er komt geen munitiedepot in de buurt, knallen maar! En dat zie je dus steeds vaker. Defensie moet uitbreiden, maar burgers, in dit geval Jan Burgers... proberen dat uit alle macht te voorkomen. En natuurlijk, niemand wil een militair oefenterrein in zijn achtertuin. Dat is logisch. Voor je het weet tijgert Jeroen van Koningsbrugge door je conifere haag. Zelfs defensie-expert Rob de Wijk wil liever geen overlast van Defensie. Ik zou niet klagen, maar ik begrijp wel dat mensen het heel erg vervelend vinden. Ik zou dat ook heel vervelend vinden. Ik zou het ook heel vervelend vinden als vliegvelden intensiever worden gebruikt... wanneer er een munitiefabriek in mijn achtertuin komt. Een mueslifabriek? Rob, het leger heeft aan veel dingen tekort, maar een muesli... Oh, hij bedoelt munitiefabriek. Oké.
Maar goed, niemand wil Defensie in zijn achtertuin. Maar het punt is, in Nederland is alles iemands achtertuin. En soms gaat de ophef over heel kleine dingen, zoals in herwijnen. En herwijnen klinkt als een oplossing voor als je glas leeg is. Toch? Sorry jongens, ik moet even herwijnen. Maar het is een plaatsje in Gelderland waar een nieuwe radar moet komen om het luchtruim boven een groot deel van Nederland in de gaten te houden. Nou, dat is best wel belangrijk, alleen maken bewoners zich daar zorgen over de straling van die radar. Er hangen nu daar bijvoorbeeld dit soort spandoeken, niet nog een radar. En dan denk je, is daar al een militaire radar? Nee, die andere radar is van het KNMI. Dat is de buienradar. Die staat ook in Herwijnen en dat zorgt blijkbaar al voor genoeg overlast. Weet je hoe vaak het hier al regent vanwege dat klote ding? Eén bewoner had ook dit argument. Wij zijn niet tegen radars in het algemeen, maar wij vinden dat hij op een plek moet staan waar hij veilig staat voor de bevolking en waar hij zijn werk kan doen. En dat is Herwijnen niet. Ja, ze is niet tegen radars in het algemeen, maar wel tegen dit soort geluksradars. Hoe dan ook, mensen zijn bezorgd. Nou, gelukkig heeft de staatssecretaris van Defensie, Gijs Tuinman, alle onderzoeken verzameld over de gezondheidsrisico's van radars. En het is gewoon veilig. En dat legt hij ook uit. We hebben echt schoendozen vol en allerlei onderzoeken. Ook op het gebied van gezondheidszorg. En ook nog updates van de laatste wetenschappelijke technieken die bestaan om dit te doen. Ja, en die kans op gezondheidsschade is gewoon echt minimaal. Ik heb echt schoendozen op mijn kantoor staan met alle onderzoeken die door allerlei wetenschappelijke instanties zijn uitgevoerd. Zijn kantoortje staat zo vol met schoenendozen dat hij nu in zijn auto moet werken. Ik vind het trouwens niet heel geruststellend. Het onderzoek ligt in schoenendozen in het kantoortje van de minister. Ja, en de geheime documenten zitten in die grote tas van de Aldi. Maar goed, in Herwijnen is zelfs de burgemeester boos. En niet vanwege de straling, maar omdat de juiste procedures niet zijn gevolgd. Wat vindt u er dan van dat de graafmachines al bezig zijn? Nou, dat is niet netjes. Het is jammer dat het zo gaat, want onder normale omstandigheden is het zo... als iemand een vergunning vraagt, dan moet hij wachten totdat hij die gekregen heeft om activiteiten te ondernemen. En als je daar niet op wacht, dan bega je in feite een overtreding. Ja, dat mag inderdaad niet, maar het gaat dus om een radar die kijkt of er drones, raketten of straaljagers boven Nederland vliegen. Maar het klopt, Defensie is daar begonnen met bouwen zonder dat alle vergunningen rond waren. Kijk, Defensie heeft alle vergunningen binnen om die radar te bouwen, behalve eentje. En welke was dat nou? De vergunning voor het verbreden van de inrit naar het stukje grond waar de radar moet komen. Kijk, het gaat om dit stukje land. Daar komt die radar en om daar te komen moet je over een sloot. Dat zie je hier. En dat mini-stukje weg moet iets breder voor de graafmachines. En dat witte autootje moet trouwens ook weg. Ik weet niet of de eigenaar kijkt, maar alsjeblieft haal dat ding weg. Dus vanwege dit stukje oprit mocht Defensie eigenlijk niet beginnen aan die radar om drones en raketten te detecteren. Maar mensen halen er echt van alles bij. Defensie wil bijvoorbeeld oefenen op de Veluwe en deze man heeft bedacht waarom dat onzin is. Defensie wil realistisch trainen, maar ze zitten met z'n allen in de bossen van de Veluwe. Ja, sorry, maar de strijd gaat plaatsvinden op plat open land en in steden. Wat moet je in die bossen? Deze man weet echt precies hoe de oorlog gaat verlopen. De strijd vindt plaats op plat open land en in steden. Ondiepe sloten, parkeerplaatsen, eten wordt schaars, cannibalisme, Bodegraaf en Zwammerdam worden geplunderd. Dus dan moet je niet gaan oefenen in het bos. Nee. En soms proberen gemeenten er zelfs een slaatje uit te slaan. Defensie wil bijvoorbeeld Lelystad Airport gebruiken voor straaljagers. Hier, hoop op begrip voor Sound of Freedom. Nou, hoe reageerde Lelystad? De provincie en de gemeente Lelystad koppelen de komst van straaljagers aan die van vakantievluchten. Dat is een harde voorwaarde. Het is onverkoopbaar om te zeggen wel JSF's en geen burgerluchtvaart. Onverkoopbaar. De verdediging van Nederland kan natuurlijk nooit belangrijker zijn dan een rechtstreekse verbinding met Kreta. Tuurlijk. En zelfs toen Defensie een brief stuurde aan alle 17-jarigen om ze te polsen om eventueel in dienst te gaan, waren er mensen die zeiden: dit is reclame, dat mag niet. Defensie moet zich aan de privacyregels houden. En het is ook zo natuurlijk. Maar het is ook frustrerend, want die Russische drones die gaan natuurlijk niet wachten op al onze vergunningsaanvragen. Daar zijn we al eerder mee de mist in gegaan. Namelijk vlak voordat de Duitsers ons land binnenvielen. En nee, de Russen staan niet morgen op de Grebbeberg, dat weet ik ook wel. Maar oké, let even op. Het is april 1940. Hitler heeft Polen al veroverd en er komen steeds maar Duitse spionnen de grens over om te kijken hoe de Nederlandse verdediging is georganiseerd. Nou, nu zou dat soort spionage met drones gaan, maar die bestonden nog niet. Dus klommen die Duitse spionnen steeds op deze uitkijktoren van het oude Hans Dierenpark, zodat ze goed de omgeving konden bekijken.
Nou, toen heeft het Nederlandse leger gezegd... mogen we dat ding afbreken, want dit is helemaal niet handig. Er klimmen steeds Duitsers in. En wat heeft de premier toen gedaan? Nou, die heeft daar toen zijn veto over uitgesproken. De toren mocht niet gesloopt worden. Waarom niet? Nou, de toren was te belangrijk voor de inkomsten van Oude Hans Dierenpark. Leuk verhaaltje, toch? Totaal andere situatie, maar ik heb dus het idee... dat die mentaliteit nu ook weer een beetje heerst. En even voor de duidelijkheid, ik snap dat regels voor iedereen moeten gelden. Ook voor de overheid. Ik wil absoluut niet dat Gijs Tuinman gewoon altijd... overal kazernes vol schoenendozen kan neerplempen. En ik snap ook dat mensen geen wapenopslag in hun achtertuin willen. Maar ik vraag me wel af, voelen wij in Nederland die dreiging wel genoeg? Nou, daarom... heb ik contact met Jan den Hollander, wethouder van de gemeente Zeshoven... die eigenhandig de bouw van een nieuwe defensiekazerne heeft tegengehouden. Even kijken. Hallo, meneer den Hollander. Ja, dag meneer Lubach. Of Hallo. moet ik Arjen zeggen? Ik weet niet wat de regel is in Hilversum. Maakt niet uit, alles is goed. Oké. Hey, ik vraag me af, u hebt gezorgd dat er geen militaire kazerne wordt gebouwd in uw gemeente, toch? Ja, fantastisch, hè? Ze hadden geen dakgoten ingetekend op de bouwtekening. En dat is nu eenmaal wel verplicht in onze mooie gemeente, dus einde verhaal. Oké. U klinkt trots. Nou, daar hebben we toen wel een paar borreltjes op gedronken, ja. Tussen 5 en 7, hoor. Daarna stopt onze tapvergunning en ook om 8 uur moet het stil zijn op straat, dus dan... Het is echt een gezellig dorp, of niet? Jazeker. Ik zou wel willen zeggen Zeshoven de gekste. Maar goed, of dat juridisch ook stand houdt, dat weet ik niet. Daarvoor wachten wij nog op advies van de Raad van State. En dat is natuurlijk wel belangrijk, want binnen het kader... Oké, sorry. We hebben toch kazernes nodig? Of bent u helemaal niet bang voor de dreiging van Rusland? Nee, absoluut niet. Maar in Denemarken zijn dus al drones gespot. Wat als die ook naar Nederland komen? Nou, dat lijkt mij heel onwaarschijnlijk. Ik kan wel even de dronekaart van Nederland laten zien. Kijk, dat is deze. Ziet u? Ja. Nou, al die rode gebiedjes, daar mag je dus al niet vliegen. Die paarse ook niet. Die gele niet. Nou, dat groene is Natura 2000, dus dat is helemaal kansloos. Echt, er is voor die Russische drones geen doorkomen aan. Ja, maar daar heeft Poetin toch scheid aan? Ik bedoel, ik zeg echt niet dat de Russen eraan komen, maar als er ooit... Meneer Lubach, die Russen kunnen helemaal niet komen. Want? Nou, als ze hier naartoe willen, dan moeten ze door Duitsland, toch? Ja? Nou, en in de Duitse wet staat... een militair konvooi van een niet bevriende buitenlandse mogendheid... krijgt geen ontheffing voor het gebruik van de autobaan. Wat? Maar gaan die Russen zich toch helemaal niet... Ja, dan mag Poetin proberen om te rijden, maar dat is een flinke tocht. En zo'n tankchauffeur die zal hem toch echt even langs de kant van de weg moeten zetten elke 2 uur. Want zo zijn de regels ook. Hè? Rij- en rusttijden, hebben we daar wel eens van gehoord. Ja, en als ze dat negeren? Nou, dan heeft Vladimir helemaal de poppen aan het dansen. Want dan krijgt hij ten eerste de inspectie Leefomgeving en Transport op zijn dak. Ten tweede de vakbonden. Nou, dat wil je ook niet, lijkt mij. Ja, oké. En als ze over de grens komen, ja, het is de nucleaire optie... maar dan komt de heer Poetin toch echt binnen het bevoegdheidsgebied... van onze WhatsApp-buurtpreventie. Oké. Ja. Ik merk dat u... Wat is er nodig om u die dreiging te laten voelen? Ik bedoel, wat als er letterlijk een Russische drone op uw balkon landt? Nou, dat kan sowieso niet. Maar u heeft geen balkon? Jawel, maar als je daar met een drone probeert te landen... dan gaat sowieso de VVE daarvoor liggen. Want het recht van overpad is vrij precies omschreven in onze statuten... en dat biedt echt 0,0 ruimte voor vijandige drones, kan ik u vertellen. Oké, dank u wel, meneer Den Hollander.